De eerste 400 kuilers die binnen aan die is correct uitzet. Je bent het al bij collega Miranda Werkman die de kek voorbij komt, zeg. Grut telefoon bovenop het pad, dus die mag je wel herkennen onderwijs. Maar ik zei vertrokken bij de eerste groep en dat geldt ook voor deze meesten die bij de laatste zitten van de eerste groep die het nou vertrekken. En de volgende ploeg die komt erover. Dan zal het Griff net lang met worry omdat ze voor zelfs een beetje vertraging opdoen. Toch de hutdravers die het wat letter voortgang binnen. Maar ja, goeie succes! En zeg je dat maar toch, ont alvoeren hier yesterbeer bij de CD. En wat wij jaren is dat er wel hele lange files omraad in de steen. Sterker nog dat die al op de A32 bij Heerenveen beginnen soms. Nou, het begint net bij Heerenveen, gelukkig. Maar ze staan wel op A32 inderdaad. En dat is ik heel veel, maar er is politie bij om te zwaaien dat het een veilige situatie wordt. Als ik zo hoe dit hier rent en we houden heus wel in de gaten dat het hier raad is even de reeg. Maar dat komt wel op gang en wist, iedereen doet hij zijn stonken best en dat de meesten mooi rustig blijven. Het rent al een beetje uit, maar we hadden tijd. We kunnen hem half over het dak hebben finishen. Is er nou ook nog een beetje last van spanning of zenuwen? Of... Ja, ik ben wel even met de ledwedstrijd. Ja, dat toch wel, hè? Ja. Koos Wieling, eens even jaren hoe het gaat in de wedstrijd. Want luidt Erik Negerman nog heel dit op kop? Ik neem aan dat het mij heeft Jan Durk. Ja, hij luidt nog heel op kop. En het gat is, nou, het is moeilijk te roezen een 350 meter. Daarachter, twee man in hetzelfde tenue. Raymond van Lunzen en Willem de Boer. We zijn de eerste 2 kilometer al voorbij. Dus dat zit lekker op. En er stiek ergens al een boord van dat je net de hut van start moesten. Ik ga daar trouwens aan de knibbel en ik zal hem toch rennen dit hier. En ik u rennen? Daar ga ik al voor. Ja. Wat is het geheim? Het geheim gewoon gaan en rennen en genieten.